Hallo en welkom bij Erps-Kwerps Echt. Wij zijn een groep christenen die elke week samenkomen in Erps-Kwerps. Ook posten wij voor mensen van dichtbij en veraf elke week een nieuwe video van ongeveer een kwartier voor een stukje geestelijke bemoediging vanuit protestants-christelijk perspectief. Vandaag hebben we zoals gewoonlijk 3 items voor je. We gaan bekijken wat de Bijbel leert over economie. En we hebben een gebed met beelden van de natuur. Maar we beginnen met deel 4 in onze serie over de profeet Jona door Chris. Dag iedereen. Het boek Jona is een geschrift dat amper 3 pagina's telt. Je moet daar lang naar zoeken wanneer je niet vertrouwd bent met die dikke Bijbel. Toch is dat korte verhaal heel leerrijk, zoals we in de 3 vorige video's al zagen. Vandaag is Jona eindelijk toegekomen op zijn bestemming, de stad Nineve. Want nadat hij door dat zeemonster werd uitgespuwd, trok hij 900 kilometer naar het oosten. Een reis van ongeveer een maand. Yahweh had hem daarheen gestuurd om die Assyriërs te waarschuwen dat ze ten onder zouden gaan wanneer ze zich niet zouden afkeren van een immorele levensstijl. We lezen hoe het verhaal verder gaat. Jona trok de stad in, 1 dagreis ver, en riep: nog 40 dagen, dan wordt Nineve weggevaagd. De inwoners van Nineve geloofden God. Ze riepen een vaste uit en iedereen, van hoog tot laag, hulde zich in een boetekleed. Toen de profetie de koning van Nineve bereikte, stond hij op van zijn troon, legde zijn statiegewaad af en ging, gehuld in een boetekleed, op de grond zitten. En hij liet in Nineve omroepen: volgens bevel van de koning en zijn edelen is het niemand toegestaan te eten of te drinken, mens noch dier, rund noch schaap of geit. De dieren mogen niet grazen of water drinken. Iedereen, mens en dier, moet zich hullen in een boetekleed en luidkeels God aanroepen. Laat iedereen breken met zijn kwalijke praktijken en met het onrecht dat hij doet. Misschien dat God dan van gedachten verandert en afziet van zijn voornemen. Wie weet zal hij zijn woede laten varen, zodat wij niet te gronde gaan. Toen God zag dat zij inderdaad braken met hun kwalijke praktijken, zag hij ervan af hen te treffen met het onheil dat hij had aangekondigd. En hij deed het niet. Ik veronderstel dat Jona veel meer gezegd heeft dan dat ene zinnetje. Misschien heeft hij verteld over zijn bijna doodervaring. En natuurlijk over de reden van de aanklacht. En wat God van hen verwachtte. Maar wat daarop volgt, lijkt voor ons thuis te horen in een sprookje. Dieren laten vasten is inderdaad heel vreemd. En zo'n massale belangstelling en positieve reactie op een preek zie ik niet gebeuren in Brussel of in Antwerpen. Wat moeten we daarvan denken? Wij kunnen ons zo'n collectieve bekering in antwoord op een oproep van een buitenlander niet voorstellen. Maar toen geloofde iedereen in het bestaan en in de macht van goden. Assyrië was nog geen wereldrijk en het bevond zich in een turbulente tijd. Geschiedschrijvers leren ons dat ze te maken hadden met zonsverduisteringen, aardbevingen, hongersnoden en pest. Dat waren tekenen van goddelijke toorn en hun goden waren blijkbaar niet in staat om hen te beschermen. En er was een burgeroorlog die 6 jaar duurde. Handelskaravanen reisden op en af doorheen Israël naar Egypte. De Assyriërs hadden dus weet van die bijzondere Joodse godsdienst, met een immense lege tempel zonder afgodsbeelden, gebouwd door Salomo. En van Yahweh, de God van de hemel, die de zee en het land gemaakt heeft, die de Israëlieten had bevrijd van de machtige Egyptenaren. Yahweh was anders dan hun goden, want hij was er niet om de machthebbers te dienen. Nee, Yahweh wou een rechtvaardige samenleving, waar iedereen baat bij heeft. En zijn profeten durfden koningen tegen te spreken. En dan komt een Joodse profeet hen zeggen
dat die God weet heeft van het onrecht, maar hen wil helpen wanneer zij zich afkeren van het kwaad. In een tijd waarin elk volk zijn eigen goden had en er geen sprake was van missionering, was de komst van een profeet uit het verre Israël ongetwijfeld groot nieuws. De inwoners van Nineve willen af van de ontreddering, voelen aan dat Jona de waarheid spreekt en gaan in op Gods aanbod. Het start als een burgerbeweging, maar ook de koning en de adel sluiten er zich bij aan en nemen de oproep van Jona over. Zo'n collectieve cultuuromslag, met het afzweren van de afgoden en een keuze voor God, is voor ons ondenkbaar. Want in onze individualistische samenleving kiest elkeen zijn eigen weg, vaak tegen de mainstream in en tegen het politiek gezag. Maar in primitieve samenlevingen is er vaak een grote onderlinge verbondenheid en een crisis kan leiden tot radicale veranderingen. Met de val van de Berlijnse muur en met de coronacrisis zagen we trouwens dat ook in onze tijd, op heel korte tijd, veranderingen mogelijk zijn die voorheen ondenkbaar waren. Wat onthouden wij uit dit verhaal? Sommige religies leren dat alles al bij voorbaat vast ligt. Dat leidt tot fatalisme of de gedachte dat de mens weinig invloed heeft op zijn lot. Die overtuiging zet niet aan tot actie en dat tekent het persoonlijk leven en de maatschappij, want men is dan geneigd om de zaken op zijn beloop te laten. De oproep van Jona en van de andere profeten toont dat de mens grotendeels zijn lot in eigen handen heeft. Hij kan en moet kiezen voor verandering ten goede. Jona kondigt een oordeel aan, maar die woorden zijn voorwaardelijk. Wanneer de inwoners van Nineve zich afkeren van het kwaad, vervalt dat oordeel en worden ze door God gezegend. Inshallah, of als God het wil, kan leiden tot fatalisme of berusting. Maar Jezus gebruikt de woorden "uw wil geschieden" in het Onze Vader op een wijze die activerend is. Het feit dat we moeten bidden wil zeggen dat Gods wil heel vaak niet geschiedt, net zoals in Nineve voor de komst van Jona. Uw wil geschieden houdt in dat we willen dat verwrongen situaties worden rechtgezet en we ons daar waar mogelijk ook zelf voor inzetten. Dat was ook wat Jona deed en zijn verhaal illustreert dat dit soms een moeilijke weg is, die gepaard kan gaan met vallen en opstaan en met veel innerlijke strijd. Maar het is, zoals Jezus zegt, een smalle weg die ten leven leidt. Dankjewel, Chris. Wanneer we ons net als de inwoners van Nineve hebben bekeerd, mogen we rechtstreeks praten met God. Daarom gaat Rita ook deze week weer voor ons bidden. Voel je vrij om mee te bidden of anders rustig naar haar woorden te luisteren en intussen te genieten van de zomerse beelden die zijn opgenomen door Christina. Majesteit, nu alles alsmaar moeizamer wordt, hoor ik hoe sommige mensen worstelen met de zin van het leven. Het doet me verdriet te horen hoeveel pijn zij hebben, ook wanneer dit niet zou hoeven. Jezus, u die alles ziet en hoort en ons liefdevol tegemoet treedt, u vraagt slechts enkele dingen. Allereerst God te beminnen boven al het andere en vervolgens onze naaste lief te hebben. Als we dit ter harte nemen, dan verandert ons leven en wordt het zinvol. Geven om elkaar, geven om uw schepping met u in het middelpunt van alles. Wat een prachtige wereld zou dat zijn. Vader, ik verlang ernaar dat mensen die bang zijn voor de toekomst of verdriet hebben, u zouden ontmoeten. Hoe mooi zou het zijn wanneer zij alles
wie ze zijn en wat hen bezighoudt, in uw handen zouden leggen. Hoe mooi zou het zijn wanneer zij zich ook gekoesterd zouden weten in een kring van gelovigen. Majesteit, liefdevolle God, reik hen de hand en help hen de weg te vinden. Dankjewel Rita en Christina. Van het boek Jona en het grootste gebod gaan we naar een ander bekend verhaal uit de Bijbel, dat over de toren van Babel. Hoewel het heel lang geleden is gebeurd, valt er heel veel uit te leren voor de wereld van vandaag. Daarover vertelt Edgar. Dag iedereen. Je ziet hier Geert Noels, Pieter Breugel en Bob Goudswaard. Goudswaard kennen jullie wellicht niet. Hij is een christelijke Nederlandse econoom en politicus die bijna 50 jaar geleden de aandacht trok met zijn boeken over de economie van het genoeg. Voor hem moest het voorzien in basisbehoeften van elkeen voorrang krijgen op een toename van rijkdom. En niet het vervullen van verlangens, maar het voldoen van noden is prioritair. Dat moet gebeuren met respect voor de natuur. Goudswaard werd niet au serieus genomen, maar intussen is het duidelijk welke schade werd aangericht door een economie die begeerte, macht en groei voorop stelt. Dat wordt duidelijk bij het lezen van het boek Gigantisme van de econoom Geert Noels. Hij wijst op de gevaren van concentratie van macht en rijkdom, op de grote systeemfouten in het actuele economische en politieke bestel en op de prijs die we betalen: milieuschade, obesitas, burn-out, een groeiende kloof tussen arm en rijk, criminaliteit, politieke instabiliteit enzovoort. Maar waarom staat Breugel hier? Wel, door het verhaal van de toren van Babel in de verf te zetten, wees ook hij op het gevaar van economische arrogantie. In 1554 braken er in Antwerpen trouwens rellen uit toen Gilbert van Schoonbeke de bierindustrie wou monopoliseren. Over de toren van Babel lezen we het volgende. Laten we een stad bouwen met een toren die tot in de hemel reikt. Zo vestigen we onze naam en dan zullen we niet over de hele aarde verspreid raken. Maar toen daalde de Heer af om te kijken naar de stad en de toren die de mensen aan het bouwen waren. Dit is één volk en ze spreken allemaal één en dezelfde taal, zei de Heer. En wat ze nu doen is nog maar het begin. Alles wat ze verder nog van plan zijn, ligt nu binnen hun bereik. Laten wij naar hen toe gaan en verwarring brengen in hun taal, zodat ze elkaar niet meer verstaan. De Heer verspreidde hen vandaar over de hele aarde en de bouw van de stad werd gestaakt. God heeft er natuurlijk geen probleem mee dat mensen samenwerken aan grote projecten die het algemeen welzijn dienen. Maar een megalomane toren die tot in de hemel reikt om voor zichzelf eeuwige roem te verwerven, dient dat welzijn niet. Het doet denken aan de bouw van de stadia voor het wereldkampioenschap voetbal in Qatar. Aan duizenden arbeiders die lang van huis weg zijn en leven in slechte omstandigheden. De mens staat hier in dienst van de economie, in plaats van omgekeerd. Zo zag God het leven niet en daarom veroorzaakte hij het eerste faillissement in de geschiedenis. De toren van Babel is geen alleenstaand verhaal. Hij maakt deel uit van een ruimere boodschap waarin God zegt hoe we moeten omgaan met de schepping en met elkaar. Arbeid is een middel en geen doel. We moeten respect en ruimte geven aan elkaar en er is nood aan bescheidenheid. God vraagt de schepping te bewaren. Hij introduceert de sabbatsrust en feestdagen en vraagt bijzondere aandacht voor wie kwetsbaar is. Hij is gekant tegen concentratie van bezit en macht en wanneer zijn wetten worden genegeerd, dan zegt Jesaja: hij verwachtte recht, maar oogste onrecht. Hij zocht rechtsbetrachting, maar vond rechtsverkrachting. Wee degene die zich huis na huis toe-eigenen, die akker na akker samenvoegen,
tot er voor niemand meer ruimte is en zij alleen het land bewonen. Jezus bracht dezelfde boodschap in de volgende parabel. Het landgoed van een rijke man had veel opgebracht, en daarom vroeg hij zich af: wat moet ik doen? Ik heb geen ruimte om mijn voorraden op te slaan. Toen zei hij bij zichzelf: wat ik zal doen is dit: ik breek mijn schuren af en bouw grotere, waar ik al mijn graan en goederen kan opslaan. En dan zal ik tegen mijzelf zeggen: je hebt veel goederen in voorraad, genoeg voor vele jaren. Neem rust, eet, drink en vermaak je. Maar God zei tegen hem: dwaas, nog deze nacht zal je leven van je worden teruggevorderd. Voor wie zijn dan de schatten die je hebt opgeslagen? Zo vergaat het iemand die schatten verzamelt voor zichzelf, maar niet rijk is bij God. Het voorbeeld dat Jezus geeft lijkt op de succesverhalen van mensen die het gemaakt hebben en met hun rijkdom geen blijf weten, en dan vooral aan zichzelf denken. Zij worden vaak als rolmodel naar voren geschoven, maar Jezus noemt hen dwaas. Met het Engels als voertaal hebben we de taalverwarring van Babel achter ons gelaten, en dankzij wetenschap en techniek kunnen we nu torens bouwen die letterlijk en figuurlijk nog zoveel hoger zijn. En we zijn dan wel over de aardbol uitgestrooid, maar dat is niet langer een hinderpaal, want het internet heeft een wereldwijd bereik. En mega-containerschepen brengen ons bergen koopwaar, die veelal in slechte omstandigheden worden geproduceerd. Vaak zijn het dingen die we niet echt nodig hebben, en die liefst zo snel als kan weer belanden op een afvalberg, om plaats te maken voor iets nieuws. De mens is een middel en geen doel. Het economisch systeem is uit evenwicht. Het gaat niet om het welzijn van de mens en het zorgt voor een onleefbare wereld. Onze economie moet, zoals Geert Noels ook aantoont, kleiner, trager en menselijker. Maar die reuzentanker kan heel moeilijk van koers veranderen. Er worden verdragen afgesloten en doelstellingen geformuleerd, maar in werkelijkheid gaat het verder de slechte kant uit. In een andere video is uitgelegd dat wij als christen, zelfs in die omstandigheden, hoopvol mogen uitkijken naar de toekomst. Niet omdat de mens dankzij nog hogere torens eruit zal raken, wel omdat God beloofd heeft dat hij zal tussen beiden komen. Maar in deze video hebben we geleerd dat de wereld er beter zou uitzien indien we de mammon, de god van het geld, niet zouden aanbidden en respect voor Gods wetten en bescheidenheid zouden vooropstellen. Die matigheid wordt, ter afsluiting, mooi uitgedrukt in de volgende spreuk: maak me niet arm, maar ook niet rijk. Voed me slechts met wat ik nodig heb. Dankjewel, Edgar. En dat was het voor deze week. Als je deze video's al enkele keren hebt bekeken en nog niet hoort bij een kerkgemeenschap of huiskring waar je samen met anderen je geloof in Jezus Christus kunt beleven en verdiepen, dan zouden we graag van je horen. En bij deze nodigen we je uit om naar onze samenkomsten op de donderdagavond te komen. Je kunt ons contacteren op contact@erpskwerpsecht.org of via WhatsApp op 0474 398867. Indien je niet bij ons in de buurt woont, kun je via de website van Arpe op arpe.be in contact komen met een protestantse evangelische kerkgemeenschap in jouw omgeving en waar je ongetwijfeld welkom zult zijn. We wensen je een goede week toe en volgende zondag vanaf 10 uur verwachten we weer hier te zijn met een nieuwe video. Dag!